David Jansen, winnaar liedjesfinale. Het is vandaag 23 september, dit is het Pelemaasjournaal. Soep van Tante Mien van David Jansen. Dat was uiteindelijk het winnende nummer van de liedjesfinale dit jaar. In de foyer van de Schouwburg gingen 11 deelnemers de muzikale strijd met elkaar aan. De nummers waren zeer gevarieerd. En tussen de deelnemers zaten ook enkele nieuwkomers, waaronder de Grolly. 5 dames die een uptempo nummer ten gehore brachten. Het is voor het eerst op het podium in de Venray met het Liedjesfestival. En hoe was dat? Ja, het was superleuk, echt. We hebben genoten en we hebben gedaan wat we moesten doen. We hebben gezongen, gesprongen, gedanst en ja, het was echt leuk. Ja. En hadden jullie last van de zenuwen? Ja, ik wel, maar... Dan vraag je aan de goeie. Ja. Ik had er heel erg last van, maar de rest viel het volgens mij wel mee. Maar toen we op het podium stonden ging het goed. Ja. En denken jullie dat jullie kans maken om te gaan winnen? Ja, we staan nu online nummer 1, dus we hopen dat de jury er ook zo over denkt. Maar ja, wie weet hè. Dus, Veel fans meegenomen die naar jullie zijn komen kijken vandaag? 1/7 van de voorverkochte kaartjes. Dus ik denk wel een aardig aantal, ja. En als jullie straks gewonnen hebben, wat dan? het dak gaat er alvast aan winnen, echt. Ja. Dat zit er niet meer op. Ja. Nee, dat gaat echt. Maar dat maakt niet uit, we hebben een super mooie avond al gehad. Dus wat er ook gebeurt, wij zijn blij. Ja. Natuurlijk waren er ook deelnemers die al vaker mee hadden gedaan. Zoals het duo Juan en Manuel en Gerry Puts en Dave Kavis die voor het eerst samen op het podium stonden. En hoe was het dit jaar om mee te doen? Heel spannend, heel gevarieerd is het. Ik vind het een geweldige norm, maar dat is eigenlijk altijd, de sfeer hier is hier fantastisch. Het is gewoon heel leuk om met het Liedjesfestival mee te doen, dus als je een idee hebt, haal er niet in. Wanneer was jullie liedje klaar dit jaar? Nou, wij waren 2 weken naar de vastloring begonnen en eind maart stond hij klaar. Hij was helemaal klaar om te gaan beginnen. Net het oude seizoen achter de rug en nu al meteen het nieuwe nummer klaar. Ja, oké, dat klopt, maar eigenlijk hebben wij een beetje een idee van we zitten nu in de schwung, dus pak maar deur en gaat er maar voor. Meer muzikanten waren snel met hun nummer. De inschrijving van het Liedjesfestival was dan ook snel vol. Helaas voor Lisanne Arts, die vorig jaar nog op de cd stond, maar dit jaar vanuit het publiek moest meekijken naar de finale. Hoe is het achter de schermen om een keer te kijken? Oh, prachtig. Ja, echt zo'n mooie nummers allemaal. Echt, ja, ik geniet er wel van. Ik baal er natuurlijk ook een beetje van dat ik er niet bij ben. Maar het is echt prachtig. Ja, het is echt heel erg mooi. En is er ook een nummer wat jij denkt, dat gaat het worden? Durf je daar al iets van te zeggen? Ja, dat vind ik altijd wel heel erg moeilijk om dat zo te zeggen. Ik heb echt 3 favorieten. Veel bezoekers waren voorzichtig met uitspraken over een eventuele winnaar en favoriet. Gelukkig was er 1 bezoeker die wel een voorspelling durfde te doen. Normaal gesproken heb ik al jaren het idee dat ik altijd weet wie nummer 1 wordt, maar dit jaar wordt het heel moeilijk. Ik denk dat Bjorn en Mieke, of de dames van Jeuken, volgens mij is dat, ik kijk even mijn boekje, hè? Dat is Brechtje en Nelleke. Die 2, ja, die gaan strijden om de eerste plek. Ja, en ik denk, nee ik denk niet, maar ik weet het gewoon dat het duidelijk is. Gerry en Dave moeten absoluut op de cd, dat is nummer 3. Ja, en dan begint toch de zoepneus hard een beetje te kloppen. En ja, Juan en Maan, die moeten gewoon op de cd. Die hebben gewoon lekker zo'n performance gegeven. En nadat de artiesten allemaal voor een tweede keer op het podium hadden gestaan, was het woord aan het publiek, de mensen thuis en natuurlijk de jury. Zij vonden het niveau hoog dit jaar en stonden voor een moeilijke keuze. Dus de juryleden waren namelijk zeker niet unaniem over een favoriet. Wat mij opvalt binnen de jury is dat we verschillende keuzes zien. We hebben al gezegd, nou, die is bij mij CD-kandidaat en die weer niet. En zo heeft iedereen een ander. En dat komt omdat iedereen voor zijn eigen
parochie kiest, zeg maar. We hebben mensen in de jury zitten voor de jeugd, we hebben een kroegbaas, we hebben de kerkdorpen en die kijken op een hele andere manier naar een liedje dan jij of ik of wie dan ook. En daarom krijg je heel gevarieerde keuzes. De ene vindt dat mooi en de andere zegt nee man, dat is helemaal niks. En de andere, nou ik vind dat dus wel mooi. Dus dat is heel interessant. We gaan nou even terug de kelder in, want dan zitten we te gireren of te vergaderen. En dan gaan we beslissen wie op de CD komt voor ons. We hebben natuurlijk niet als enige gestemd, er zijn nog meer stemmen, publieksjury enzovoort enzovoort. Maar wij gaan er nou met z'n allen over stemmen. Het zal heel zwaar werden. Het zal heel zwaar werden, want het niveau nogmaals is erg hoog. Het was een moeilijk beraad. Helaas ging er ook nog iets mis door een computerstoring. Daardoor klopte de punttelling en daarmee de einduitslag niet. Bjorn en Mieke werden aangewezen als winnaar, die zelf ook enig wat verward op de uitslag reageerde. Wat echter snel bleek, was dat eigenlijk David Jansen met zijn nummer de finale had gewonnen. Hij was na de enige verwarring wel een zeer tevreden winnaar. Ik vind het jammer dat er een paar nummers er niet op komen, maar het was een geweldig festijn en ik ben super blij. We hebben een 4 uur soep, het kan gewoon een hele dag. Geweldig proficiat. En heb je het gevoel dat je door gaat dringen naar de LVK uiteindelijk? Dat is een goede vraag, moet ik zeggen. Nou. Dat telt eigenlijk. Ik moet dus mijn eigen publiek om in de hand hebben. En dan kan pas het LVK. Eerst Venneroy en dan de rest. Hoe kijk jij naar het aankomende carnavalseizoen uit? Ik heb er altijd zin in. Als het me goed getrokken is, komt alles goed. Door de verwarring is besloten in plaats van 4 nummers nu 6 liedjes op de CD te plaatsen. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot morgen 12 uur 's middags. Morgenavond om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er nauwelijks wind. Morgen overdag zijn er wolkenvelden, maar ook opklaringen. In de loop van de middag wordt het vrij zonnig en zo'n 22 graden. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.